Voor de meesten hier in Bolzert zit hij erop, de 88ste editie van de Fietsalvenstedentocht. Een tocht vol sfeer, fleurige meesken en goed 14.000 fanatieke fietsers. Zeg alle hoogtepunten waarom, hier bij Omroep Friesland. Je bent de eerste. Ja, mooi op tijd. Ja. Wat dacht je? Van Ronstein? Maar ik wacht op mijn familie, dus even afwachten. U staat vooraan. Wij staan vooraan, groep 1 inderdaad. Na 26 jaar is het gelukt om in groep 1 te starten. Ja. En dat zonder Fries accent, dan neem ik aan dat u uit het buitenland komt? Jazeker, wij komen uit België, de Belgische kust. Ja, niet op de fiets gekomen naar Friesland, mag ik hopen? Een beetje te ver, nee, dat niet. Dat zou een beetje te veel gevraagd zijn. Ik ben een kleinzoon van Wiebe Tolsma. Dus we gaan met de groep mee fietsen. Ja. Maar ja, ik dacht, mooi vroeg. Ja. En was even een tijdje geleden dat ik hier aan mee heb gedaan. Dus ik moest ook even zien met parkeren. Was veranderd. Ja. Maar daardoor ben ik iets te vroeg. Wiebe is, als alles goed gaat, na vandaag degene die het meeste de Elfstedentocht heeft gefietst. Hij zal vandaag voor de 66ste keer fietsen. Vanaf dat hij 15 nog was. Hij was bijna 16, is hij begonnen. En sindsdien is hij eigenlijk elk jaar gaan fietsen. Er zijn een paar uitgevallen, maar uiteindelijk nu 66 keer. Dus ja, als het goed gaat, dan hebben we straks een record te pakken daar. Hoe bent u in aanraking gekomen met de Fietsalvenstedentocht? Nadat hij voor de laatste keer geschatst geweest is, hebben we besloten van dat is daar mooi. We zullen eventjes naar Friesland gaan en zo is het begonnen. Gaan er ook mensen meekijken, support? Iedereen is op de hoogte thuis en Omroep Friesland is de hele dag live, dus dat wordt fantastisch. Ja. Ook in België dus Omroep Friesland? Ja, kunnen wij ook. Die staat regelmatig op bij ons thuis. Ja. Nou, dan kunt u ook nog een beetje de Friese taal meekrijgen. Ja, dat is lastig. Je hem toch voor de 50ste keer mij, zag ik, want je bent heel verkleed. Ja, mijn schoonmoeder rijdt voor de 50ste keer. Dus de eerste vrouw die samen met nog iemand die er voor de 50ste keer fietst. Nou hebben we hier de vrouw die het al jaar omgeert, Akke, jou mij voor de 50ste keer dus meedoen. Ja, zeker. En mijn soort genoegen en een heel soort familie. Dus dochter uit Australië is oer met de man en een goede vriend. Dus en een paar broers en een zwager en nou een hele club. Daar fietsen we mee. En ik heb al gezegd, je kan me mooi te wien horen. Dus ja, heel mooi. En er zit nog een speciale actie verbonden met het Stadskortjan? Ja, ik maak het Stadskortjan samen met Tekla. Dus dat vind ik wel een hele eer. Dat mooi. Ja. Uiteindelijk de eerste 2 vrouwen. En ik heb zien Tekla zijn, nou kom op Tekla, dat is de 60 hè, want ze is 10 jaar jonger. 3, 2, 1. En we laten die mensen nog mee. We zijn los. Geniet ervan. Dus het is de 30ste keer en Simone Skeffers heel als team Simone. Ja, team Simone, dat stiet je net op, maar wij fietsen en Sylvie Maarten staan al te wachten in die prachtige Omroep Friesland shirts. En wij zullen dadelijk de tocht weer beleven. Ja, en Mooi altijd waar. fleurig hè? Hè? Dan wist altijd fleurig. Ja, nou net altijd, maar als de camera erin wil. Ja. Daar is soms nou geld van. Voor Veldzicht in Parkheer en die hebben een duofiets. En die willen daar graag een fiets achter hebben, zodat er meer mensen achter kunnen. En dat is de Funtrain. Juist. En daar fiets ik voor. Ja. Dus, Ronald, Doneren kun je leren. zij is. Nou, kom maar op. Abel Kooistra, hoe is het hier om van de Moon te staan? Ja, geweldig. Ja, hartstikke mooi. Dit is eigenlijk het mooiste fietsevenement van Friesland. En dat is heel mooi dat er mooi waar bij hoort. Dus prachtig. Ik zal straks de kleine ook even verstroepen en dan stap ik op een fiets. Is dat zo? Dat is zo, ja. Ja, hoe noer dan stik ik op de fiets stappen. Verwacht je Joert? Nou, harde wind denk ik. Ja, maar ik denk zij zijn wel een mooie tocht. En het bloot droeg. Beter waren ze de fiets zelfs steeds steppers.
Ja. Dus het zal mooi vallen, denk ik. Ja, hoe belangrijk is deze tocht van de provincie? Nou, dit is natuurlijk gratis reclame. Hè. Je komt in verschillende loonskippen van deze mooie provincie. Maar je ziet ook hoe groot de mierskip van Friesland is. Dus wij komen, het is overal gezellig. Elten helpt elkaar. En ik benam een grote shout-out naar de hele vereniging en de vrijwilligers en de helpdiensten die dit ook mogelijk maken. Wij wensen je een soort succes. Dankjewel. Dank u wel, Ofri. Het tweede vakje wordt stempelen. Toch intussen echt een legende van Haans, Age Tichelaar. Meneer Tichelaar, goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het? Best. Ja? Ja. De troon er weer bij. Voor hoeveelste keer zit u hier nou? Voor 49e keer. 49 keer. Volgend 50. En volgend jaar dan wordt het hier dus extra groot opgepakt. Dan heb ik een nieuwe kost van Friesland. Oké. Dat is meer lust in mijn leven. Ik wil zeggen, anders hou je niet 49 jaar vol. Daar was je dan gauw klaar mee. Het stempelen, dat giet intussen gewoon terug hier. Er staat echt een soort orenmeesken omheen. Maar Age die zit hier echt in een troon. Ik wil nog een keer voor de Friese televisie. Dit is toch geweldig? Ja, en hadden we het over mooie outfits. Had je al wat mooie outfits zien? Ja, ik zeg een heel mooi, wat wie dat? Een trainingspakje met PS en geel en een panterprintje. Dat is echt heel leuk. Ja, maar... Met blomkes en het zijn al je mooie mensen. Ja, maar zelfs zou je ook een mooi pakje hoor. Jazeker, van Beppes Creaties. Ja, want dit had je hem normaal net. Nee, normaal hingen we van boven dan zo'n veiligheidshesje. Maar die vinden we hartstikke lelijk. Dus we zijn dit maar oors. We moeten iets fleurigs hebben, want van uzelf ben we net zo fleurig. Dus we doen gewoon even een fleurig jasje, want dan lijkt het alles gauw fleuriger. Hallo, goeiedag. Goedendag. Ja, ik ben uit Duitsland, dus mijn Nederlands is niet zo goed. Oké, maar dat is geen probleem. Ik kan ook Duits. Ja. Maar wie gaat het varen? Het gaat goed. Met een muziekbox erbij. Een beetje hardstyle. En dan ballen. Dat is echt lokaal DJ. Een DJ uit Frans. Precies. Dit zijn mooie dingen. Weet je, dit ben ik net in de pap. Er komen 17.000 mensen voorbij. Ja, hoe mooi is dat ook? Hey beste meisje, ik je even zwaaien naar de camera, want je komt op de televisie. Jelle! Dan had ik nog een spandoek voor jou. Hebben we spandoek nou? Ja. Zet hem op. Ja. Jo, maar te snel terug, want ik ga jet dat je in Holwert op pauze hoor, maar wat maakt het zo bijzonder om hem nou weer te fietsen? Nou, het is een soort smet, hè. Ik ben hier keer begonnen en er was een jongen in Beus in Dort die iemand voor de Saffolse keer. En toen was ik een jongetje van 15. En toen werd het net zo, nou, toen werd die controle net zo streng. Dus je moest 16 worden, maar ik ben 15, ik wil aardig gereurd. Dus ik kon wel meedoen. En toen dat smet ook gang bij mij en zag ik het elke keer wedden. Ik had een periode tussenuit geweest en dan moest ik in dienst 3 keer, maar dan heb ik hem op mijn eigen gelegenheid fietst. Maar die telde dus net mooi. Maar goed. Maar kunnen we nou zeggen dat dit jouw laatste keer is of dat net? Nou, mijn vrouw is er net bij, nou nee. Nou, ik geloof het net. Ik denk ik nou wel een keer mooi door taken meer. Als ik zo blij ook nou ben. Er zit hier een vrouw, die zit hier al een aardig skoft al stond wij hier binnen op de bus te wachten, liek het. Maar je zit hier mooi bij de bushalte. Wat is er nog om, mevrouw? Ik heb een lekker achterban. Oh. En nou? Dan moet ik wachten op de servicebus. De servicebus, net de Q-bus? Nee. Ik denk dat door het heel lang het wachten hier. Ja, daar zit ik hier heel duivel, denk ik. Ja. Maar de dichtstbijzijnde wil ook in Dokkum, dus dat wordt het nog wel even. Zo, dat plakt. Ja, heb jij de stickers geplakt? Ja. Wat hartstikke mooi. En dan maak je de stickers. Peppa Pig. Peppa Pig. Ah, dat doet het altijd goed op stickers. En gaat hij nog de fietsen. Hij kan krijgen gewoon, hij wil gelijk even niet, hè? Ja, hij had honger. Ja. Is er iets dichterbij komen hier of net? Ja, domme dichterbij komen. Ja, hallo, ik moet aasen, maar ik al die kleren nog uit, dan maar ik dat wetten nog in. Als dit goed komt, ik sta nou op die picknicktafel midden in het wetter. Ja. Nou, hallo, dit wordt echt leuk interviewd. Ja, wel prachtig uitzicht hier over Marsum. Ja, zeker. Ja. En Jim zag ik al die fietsers hier in die ombouwde, wat weet nou, strontwijn? Ja, strontwijn, dat is goed. En dan moedig even even om en dan hopen we dat die meisjes zo bij de finish binnen. Ik wil even vielen hoe warm dat wetter dan is. Oh, dat. Kun je zo niet springen, hè?
Al 29 keer fietste uw collega Simone Scheffer de fietsoverstedentocht. En alle keren die ze daar verslag van. Dit hier is haar 30ste en tegelijk haar laatste keer. En dat is een bijzondere editie, want ze fietst met haar team voor het goede doel. Ik leid ze nog, ja. Ik ben wat een sukkel eigenlijk. Wat dan? Nou, als ik heb net een heel soort fietst, maar ik heb wel klikpedaaltjes. En ja, dan maken ze acuut stoppen en dan vergeet ik om die klikpedaaltjes uit te doen. En dan ga je gewoon, toem, boem. En maar Wat is er gebeurd? Nou, maar je zware skiën? kilometer onderweg. Nou ja, die knibbelen en je wat, maar op een fiets, je fietst gewoon terug. Om in beweging blijven. Simone fietsen voor de 30ste keer voor een goed doel. Ja. Wat is er tussen gestaan? Ja, dat weet ik eigenlijk net, maar je kan wel wat meer bij. Weet het dan nooit? Want nou ja, de 200 kilometer, 240 kilometer ongetraind. Poeh. Ja, nee, nou ik heb wel even gedacht, waar ben ik al begonnen? Een beetje stier vind ik komt, maar onthoud ik het hartstikke best. Maar hij Ja. goed vaseline smat. Ja. De edele delen bleven wel heel zeker. Pakken we hier aan en we gaan nu op naar Lekkem. En dan ben ik al hartstikke in Bolzet. Maar in Ljouwert. Nou ja, en dan krijgen we het voor mij minste stukje. Dat vind ik altijd Ljouwert naar Bolzet. Maar als dat sabbat er ook niet, nou, dan heb ik hem al, zeg maar. Vanmorgen voelt ze al van de fiets, omdat haar voet hing je bleun in een traper. En het is opnieuw net helemaal goed bij Simone. We schakelen naar haar ta. Ik zie op de monitor dat ze net op de fiets zit, maar dat ze stiert. Simone, hoe is het met jou? Wat is er aan de hand? Ja, nou, Jan Dirk, ik ben hier bij, vlak voor Ljouwert en dat is een snel fietspad. En ik heb er al heel vaak in uitsturingen wat hoe zijn. Als het snel is en je fietsen daar en oren willen je inhellen, dan gaat dat vaak mis. En dat ging nou bij mij mis. Ik ken het haast wel een goeie, maar inhellen het mij in en dat koernet die moest uitwieken. En die fietst zeer mij aan en tegeer flink hoe de hasses. Ik voel op mijn hollen en ja, ik ben nog wat meer scachère. Ik dwaar eigenlijk net zo goed onder mijn shirt te zien. Dus ik ben wel even van de mik. Ik heb 29 keer gefietst. Het is me nog nooit toegegaan. Maar hij doet het weer. Hij doet het weer. Iedereen zegt ja, hij doet het weer. Maar de rem wie ongoord en dit is verboegd. Maar ja, daarom kun je wel om fietsen. Nou, en die knibbel, dat giet ik wel door. Ja. En in mijn holle week toch altijd al een beetje gek, dus dat zal niet hoors worden. Nee, ja, je schrikt er toch altijd weer van dat er ongelukken gebeuren. Laten we hopen dat het verder al je knap gaat. Bedankt hè! Ja, de beste valpartij, Stuarscave, Pine Holle, Ja, de ik heb wel wat Pine Holle, ja. Ik sloeg echt maar de holle op een groen. Dorst voorzichtig. Het gaat best. Ga kunnen met Simone, die gaat gewoon terug. En doneren. Ik kan me nou echt achter en dat heb ik al heel vaak zien. Maar nooit zelf echt mooi maken. Maar het is dit. En de lijst en dan rint het nou ik nog wel redelijk goed uit. Ik bedoel, ja, ik viel het wel. Maar ik kan wel fietsen. Maar ja, dan merk je wel dat het kwetsbaar is op zo'n fiets. Het is nog maar zo'n 40 kilometer, hoe is dit? Ja, daar komen we maar net voor achter. Dat red ik net, want Jim hoorde mij alweer op. Dankjewel. Maar door heeft de stempel van Hardemarm? Ja. Doe kist weer terug. Succes. Ik ben terug en dat laatste eindje, dat komen we er wel. Het lint van Overstede fietsers wordt de dij hield iets langer. Gwond van het tikkeling binnen om 2 uur al waarom in Bolsward. Maar de meeste mensen die doen er een stuk langer uur. Us verslagjouwers binnen erbij. Onderwijs naar Snits, Driels, Oudemarm, Stadem en Warkum.
deze meneer. Jo stond hier als eerste, maar krijg je als eerste een stempel? Ik ga ervan uit dat ik als eerste een stempel krijg, ja. Ja, maar dit is net de eerste keer dat je wachtje met hem, hoor. Nee, dit is de derde tijdscontrole. Nog 3 minuten, dan krijgen ze er pas 1. Oh, wat zijn jullie streng. Wat zijn ze streng, wat zijn ze streng. De organisatie staat daar, hè, dus we kunnen zomaar niet gaan stempelen. Ja, de organisatie stiet inderdaad hier, hè? Eventje. Hier, er stiet mijn telefoon in de hand. Hoe lang is het nog? Het is nog 12 minuut. Hoeveelste bidon wie dit? Ja, de vierde. Oké. Nog eventjes. Wat is het mooiste moment tot nu toe? Ik denk dat we nu pauze hebben. Ik denk dat dat het beste moment is. Ja? Dat is ben je daar aan toe? Ja, macaronietje. Onze vrienden maken macaroni. Oh, wat goed. Ik denk dat wij daar wel zin in hebben. Hoe gaat het tot nu toe? Liep het een beetje door allemaal? Bij mij gaat het heel goed. Bij hem, hij heeft al een dipje gehad, maar we gaan weer Wat voor dip? de piek. Ja, een beetje vermoeidheid. Ja, een beetje mentaal, een beetje fysiek, een beetje vermoeidheid. Maar, je sleept hem erdoor. Goed. Wat zeg je dan? Ik hierom? Macaroni! Zet hem op! Ik ben op dit moment fietsenstandaard en Ook een belangrijke taak. ook een hele belangrijke taak, absoluut. Ja. En mijn collega die probeert hem opnieuw af te stellen. Hij heeft wat druk deze dag. Valt vies tegen, ja. We hadden graag meer gezien voor onszelf. Maar ja, als wij het niet druk hebben, dan hebben de mensen het goed voor elkaar en dat is belangrijk. Wat is er nog met jouw fiets? Mijn spaak is gebroken. En ik ging over een hobbel heen en toen was het lekker pats en toen stond een slag in mijn wiel. En toen liep u toch ook spaak. Toen liep het spaak, ja helaas. Ja. Dan ben je wel essentieel dat je mensen weer de dik op helpen. Zeker, ja absoluut. Wij zijn in dat opzicht zeer belangrijk. En hoe is het op Nota? Hoe hij het wat in de macht? Ja, heel goed. Ik krijg naar je baan gekregen, maar die heb kapot ging. Dus ja, dat herinner ik nog even, hè? Ja, precies. Ja. Geen ongelukken hoorn? Nee, verder net. Dus dat is mooi. Ja, dus ik heb mooi verder. Nou is het de 40ste keer. Hoe zwier is deze? Nou, valt mooi. Wat mooi. Ja. Ja. Nee, je best. Dat maak je. Goed, ik deed hartstikke best en we hebben helemaal geen waterhand onderwijs. En dan zeg ik, je doet het op de routine, hè? Dan komt het altijd goed. Je weet wat weer te wachten staat en daar ging ik vanuit. Ja. Hoe vies ben je hem ermee dat ze weer terug op het dorp komen? Ja, het is toch prachtig hier in Bommels. Ik denk dat voor de fietsers ook heel erg leuk is dat ze hier, nou ja, extra vermaak hebben. Super. En wat is er zo mooi aan dit dorp? We hebben het mooiste het centrum. Het centrum. Oh, wij zijn echt leuk. Wij zijn leuk. Hij hem al uitdeeld. Ja, we hebben al 30 poeten uitgedeeld. Mooi erop. En ik ben hier met mijn nichtjes en mijn vriendinnetjes en zo. En waarom deel je hem, waarom geef je je uitsteken? Waarom wil je hem graag uitdelen? Nou, dat vinden wij leuk en dan hebben de fietsers er tussendoortje. Die laatste paar kilometers moet het ook nog gebeuren. Ja, dat Dino krijg ik eventjes even bijvullen. Gewoon normaal wetter. Ik zeg, hier achter jou zit hier maar een flesje bier. Dat ken ik, hè? Nou, dat heb ik eerder dien. Dat doe ik net weg. Nee, wat gebeurt er als je bier drinkt? Ja. Kom er eens even bij, want deze man heeft ervaring met bier drinken. Oh, ja, ik niet. Nee. Maar waarom drink jij nu een biertje? Ja, hij werd net onderweg aangegeven. En ik vind het altijd mooi, zo'n hele kunst. Weet je, hoe ze in de Tour en de Giro zo dat onderweg aanpakken. Dus je doet het voor de kunstvorm? Ja, ik was gewoon benieuwd, dus er stond iemand dat aan te geven. En hoe proeft hij? Ja, goed, het is een beetje hoogmoed voor de val, ben ik bang. Maar dat deden ze vroeger in de Tour toch ook. Gewoon cafés plunderen en champagne, bier, wijn. Er zit suiker in. Dus ik dacht positief bekijken. Maar succes, ik zou hem niet helemaal... Hoe ver is het nog eigenlijk? 30 denk ik. Ja? 31 kilometer. Nou, dat moet nog wel goed komen. Dat kan ook karakter. Dat heb jij wel meer gedaan op karakterding met een biertje erin, of niet? Ja, bier niet, maar karakter, dat zit er wel in. Dat komt wel goed. Ik ben in Warkum. Elke keer had je die tussen een zwart-giel Warkum vlagje kregen. Die kan op elke keer eens zwaaien, elke keer eens mooi zongen. Want het is ook net zo gek, want dit is het laatste punt. Nou ja, voor de finish, wat nog een paar kilometers. Die laatste stempel moet ze hier opheljen. Nou ja, de sfeer zit er in elk geval goed in. Elke keer is het wapperen, on het zong. En als je het dan echt niet meer wist, als het echt niet meer volhoudt, dan denk je van die laatste kilometers, ik red het niet meer. Nou, dan pak je gewoon een lekker blokje cheese.
Jongens, je delen zie je uit. Ja. Is dat goed voor de workout, voor de sport? Ja. Lekker zout. Het is lekker zout. Oh, dat gaan ze nou wel nodig, denk ik. Ja, en ik lekker in de blokken. Goed voor de spier. Ja. En nemen mensen ze wat oren? Ja, iedereen moet. Dan nemen we zo'n stikjes mooi. Zo'n stik cheese? En in de achterbussen. Oh, ik is haast meer een hele cheeseverkeer, jongens. Ja, eigenlijk wel ja. 24.000 stikjes cheese. Is het echt zo? Ja, 400 kilo. Wat verdikke. En zit hier nog wat in de meeste als jullie zo nemen? We zitten voor de grap wel eens een keer €1 per blokje. Oh, daar fietsen ze heel goed voor, denk ik. Ja. Er zijn mensen die toch eigenlijk heroïsche dingen 50 keer fietsen. En er zijn 2 vrouwen die dat nou doen hebben in de eeuwigheid. En vanmorgen is het startskot. En nu is ze hier in Starem, Tekla 50ste keer. Nou, dit hel je wel. Dit ken ik bij meestal wel. Nee, dit helemaal niet mis. Nee, zeker hel ik dat. Hé, Jacke, komt er ook bij. Jacke, ik 50 keer. Ja, zeker. Nou, je bent hem als je het waard. Is dat prachtig? Ja. Goeie les die 30 kilometer en Ori is weer in weer, hè? Nee. Nee. Ik hoop het al. Ik ging graag terug. Ik stop. Ik ben haast een trein, ik 80 en dat is mooi geweest. En ik heb verschrikkelijke noten en zeker jood. Dus ik denk 50 keer 80 worden. Dat is mooi geweest. Succes, dames. En dan is het Safir. Na 234 kilometer is daar de Tinte in Bolsward, de eindstreek van de fietsoverstedentocht. En dat betekent verromming, euforie, hier en daar een trin, maar benam blijdschap. Goedemiddag. Jo binnen 30 jaar of ga je ook 30 jaar over stedentocht fietsen? Ik zou graag wel dat ik 30 hier weer, maar nee, dat zit er helaas niet meer in. 30 keer uitfietst. Dus, dat is nogal wat. Ja, stiekem dat wel, hè? Ik ben Harmen en ik haal eerst van mijn... Darmen. Darmen! Oei, wie dat nogal een drege fietstocht? Of, Ja, het voel je op mij, hè? Nee, ik vond het hartstikke best. En nou, waar is die stempel? Die stempel moet ik nog even ophalen. Ja. De helft van de dag komt er nu aan. Jo, binnen 80 hier ga ik jet. Ja. En voor de 50ste keer ga je nou de overstedentocht fietst. Ja. Wat mooi. En, maar nou de 50ste keer, is dat, hoor je er nou mooi op? Ik denk het wel. Ik denk het is mooi West. En ik krijg dat zo'n daar voor Radio Friesland dat ik dankbaar ben dat ik het nog kan. Nou, geniet je ervan. Dankjewel. Ja, dit is wel het epicentrum van Bolsward nou op dit stuit. En heel veel mensen komen hier binnen en die willen maar wat graag die allerlaatste stempel krijgen. Het is hier druk. Er komen best een heel veel mensen deze kant nou op voor die laatste stempel. Dus even zien hoe het hier gaat. Ik brek even hierin. Doe je? Ja, mooi. Ga je al een lamme eer van het stempel? Nou, dat liep het er haast wel op, netje. Want van jou wat waren nou uiteindelijk al. Oeh, ja, dat... hoe is dat? Ja, dat doen we alle jaren, dus we zijn het wel wens. Het is prima. En wat zei ze jou zoals in de meesten? Nou, het laatste stempel. En hoe ze het handhielden dat ze de eerste keer de hand hebben. En nou, het zwier weer. Nou, dat meesten zeggen van net, maar dan ben ik meesten die zeggen ja, het wordt er wel heel erg uit uiteindelijk. Nou, joh, maar gauw bij stempel je. En de meesten hier zeggen er nou wel aardig fleurig iets, wat ik zei. Absoluut. Nou, jouw kind nog leidje? Ja, zeker ken ik de luidje. Ja, absoluut. Heerlijk fietsen met mijn dochter. Dus mooie, mooie, hele leuke belevenis. Alle tijd een beetje bij? Ja, het is eigenlijk best wel te dwan. Ja. We beginnen op zich best mooi waar. En nou ja, de wien. Nou, toen was het niet maar we hier heel vaak de wien mooi. Dus nee, we zijn terug op een zeer geslaagde dag. Ja. En is dit dan de eerste keer dat je mooi ziet twaan dit toch? Ja, dit is de eerste keer dat ik hem überhaupt fiets en Liesbeth ik. Ja. Dan dat moment dat je binnenkomt, hoe viel dat? Nou, was een opluchting. Dat het achter de hoeren is, dat het kleren is. Ja, dan is het weer mooi geweest. Ben je binnen wel wurg? Nou, dat kan ik net zeggen, maar het is prima. We hebben zo'n medaille. Weekend is ook in de wedstrijd. Ja, daarom. Ja. En is dit dan de eerste en de laatste keer of komen er nog meerdere? Nou, dat moeten we nog even beschermen. Ja, dat zal ja, eerst maar even van genieten. Ja.
En dat wie hem weer de 88ste editie van de Fietsoverstedentocht. En daar vol traditie, enthousiasme, mooie momenten, doorzettingsvermogen, gastvrijheid en prachtig zinneschijn waar. En in 2026, ja, dan is de grif weer een Fietsoverstedentocht. Dus, dan!